We zijn vandaag op de opening van de tentoonstelling Metamorfose. De Landcommanderij stelt zijn ruimte open voor een hedendaagse tentoonstelling. Deze tentoonstelling is het resultaat van een workshop gedurende een jaar. Het zijn de kunstenaars die lid zijn van de Limburgse Kunstkring, die deze tentoonstelling voorbereid hebben en gemaakt hebben. De kunstenaars zijn allen lid van de Limburgse Kunstkring en dat is een kunstkring die zowel kunstenaars uit Belgisch Limburg als uit Nederlands Limburg omvat. De kunstenaars zijn enkele keren op bezoek geweest in Aldebiezen, hebben verhalen gehoord over het verleden, over het heden, over de toekomst. Dat is hun inspiratiebron geweest om hun kunstwerk hier te maken. Het is dus wel een zeer speciale tentoonstelling. Het is dus een tentoonstelling specifiek gemaakt voor de Landcommanderij Aldebiezen. En we hebben zowel driedimensioneel werk als tweedimensioneel. We hebben sculpturen, we hebben foto's, we hebben zeefdrukken. Het is dus een verscheidenheid van kunstwerken geworden. De tentoonstelling loopt tot en met 13 april en is dagelijks toegankelijk van 10 tot 5 uur. En in de maand april is de tentoonstelling toegankelijk tot 18 uur. Mensen die meer informatie wensen kunnen naar de website van Aldebiezen gaan, www.alden-biezen.be.